Yasin Ali Elbers, jullie winnen. Ik zou bijna willen zeggen eindelijk weer eens. Al is het maar 2 wedstrijden geleden. Maar voor je gevoel, na VVV voor het laatst gewonnen, is het alweer even geleden. Ja, klopt. En zeker thuis. En vooral na vorige week natuurlijk, dan onthoudt men dat. En dan moet je wat terug doen. We hebben gewonnen in ieder geval. We hadden het eerder over de streep moeten trekken, maar we hebben gewonnen en dat is goed. Ja, daar komen we zo op. Laten we eerst even over het kantelmoment van deze wedstrijd beginnen. Want is dat toch die rode kaart van Latschman waardoor jullie met een penalty terug in de wedstrijd komen? Ja, zeker. Je ziet, daarvoor voetballen we een beetje paniekerig, vond ik. Geen rust aan de bal. En toen die rode kaart viel, ja, kwam de rust in de ploeg en begonnen we te voetballen en durfde iedereen aan de bal te komen. En daarvoor niet, vond ik. Ja, als neutrale toeschouwer en als het je eigen team overkomt, heb je misschien het geval dat het misschien wel zwaar gestraft is. Hè? En een penalty en een rode kaart. Hoe zien jullie dat? Ja, dit keer zit het mee, maar hoe zie jij dat? Ja, de scheids beslist natuurlijk, maar misschien is het een beetje zwaar. Dan het moment dat jullie op voorsprong komen. Een prachtige aanval en dan maak jij de 2-1, een balletje achter het stambeen. Ja, is dat op intuïtie? Wanneer beslis je dat je dat gaat doen? Ja, het is op intuïtie, maar op training doe ik het wel vaker. En nu dacht ik, ik dacht er niet echt bij na, gewoon op intuïtie. Ja, en de makkelijkste kans, die maak je uiteindelijk niet. In de tweede helft heb je een kans, volgens mij ook iets voor dat moment heb je nog een hele grote kans. Maar met name die kans vlak na rust, die maak je dan niet. Hoe komt dat? Ja, klopt. Ik wilde hem controleren, die bal. Hij lag niet gelijk goed om te schieten. Wilde ik hem controleren, ging hij iets te ver van me vandaan. Wilde ik hem nog een keer controleren, ja, dat is te veel tijd natuurlijk. Dus dat is jammer, maar slecht voor mij. Maar al met al ben je de match winnen en denk ik dat je tevreden kan zijn. Je had ook nog een mooie assist met de hak op Karami, die dan niet wordt afgemaakt. Ja, jullie hadden het in die fase al lang en breed moeten beslissen. Hè? Want in de slotfase, ja, ik wil niet zeggen dat Willem II bijna 2-2 maakt. Maar ze hebben in ieder geval nog wel kansen gehad. En dat hadden jullie, denk ik, aan jezelf te wijten. Ja, zeker. We maken het onszelf moeilijk doordat we het niet afmaken. En je weet altijd, als je het zelf niet afmaakt, dan komt de tegenstander. En dan gaan zij volle bak drukken. En dat gebeurde ook. En dan was het toch nog spannend aan het einde. Jullie moesten eigenlijk wel winnen. Hè? Hadden jullie vandaag niet gewonnen, ja, dan had het echt heel moeilijk geweest om eventueel nog die play-offs in te gaan. En hoezeer leeft dat thema toch nog? Want volgens mij kunnen jullie dit weekend achteroverleunen en toch een beetje kijken wat de concurrenten doen met Heerenveen, met ADO, met Heracles. Ja, we moeten het gewoon van wedstrijd tot wedstrijd bekijken, denk ik. Volle bak geven. Niet zoals tegen Feyenoord. Gewoon als we elke wedstrijd hard werken, dan kunnen we het halen. Tot slot, was dat wel een thema heel de week, Feyenoord? Hoe jullie er daar toch kansloos afgingen? Ja, tuurlijk. Normaal staan we erom bekend dat we voor elkaar door het vuur gaan. En dat was daar absoluut niet het geval. En tuurlijk, daarom was het een thema. Omdat het iets is wat normaal niet gebeurt bij ons.